zijn bij het programma Uitgekookte en vandaag zijn we op bezoek bij Gregor Franke-Franck. U kent vast hem van die programma Ook Dat Nog, maar hij doet veel meer. En wat mij interesseert, hij houdt heel veel van eten. Dus ik heb een receptuur gemaakt. Het is een beetje een soort Russische tzigan recept met salam en aubergine. En we gaan nu meteen aan de slag. Hè? Zeg het maar. Je moet deze tomaat snijden in twee en dan in vier en de binnenkant weghalen. En ik ga meteen aan de slag bij die aubergine. Maar Gregor, vertel mij, waar kom jij eigenlijk vandaan? Mijn vader is een Wit-Russische Jood. Ja? Mijn moeder is een half Pools, half Duits. Ja? En ik ben geboren in München. Dus nou mag jij het uitzoeken. Jongen, dat is wel echt een mix, hè? Dus Nederlander was ik niet. Ja? Ik was helemaal niks, maar in 1951 zijn we Nederlander geworden. En hoe oud je was hier toen je hier kwam? Net zeven. Was je net zeven? Ja. Wat was je eerste indruk? Mijn eerste indruk van Nederland? Ja, maar ook van het eten. Van het eten? Ja? Ik kreeg meteen in Scheveningen mijn lievelingseten. Ja? In het restaurant Splendid. En dat was spinazie. Oh. Spinazie met ei, dat vind ik nog heerlijker, moet ik je zeggen. Je doet dus ook die programma, ook dat nou, maar je doet ook eigenlijk, en jij hebt je veel meer gedaan, hè? Ja, ja. Ik heb van alles wat me gevraagd werd, heb ik altijd gedaan. Dus voor radio heb ik heel veel teksten geschreven en ook gepresenteerd. Ja? Ik heb liedjes, zeven jaar lang liedjes geschreven voor het programma Brandpunt in de Markt. En heb je ook een bekende liedjes geschreven? Ja. De Elephant Song. Dat was een wereldhit? Wat zeg je? Was echt een wereldhit. Een wereldhit, ja. Dat wisten we natuurlijk niet van tevoren, maar dankzij die Kamal is dat een fantastische affaire geworden. Mooi, kijk, heb je die tomaat zo gedaan? Dus liedjes schrijven, voor de radiowerken. Ja. Het is een heleboel eigenlijk, hè? Een heleboel verschillende dingen. Heb je iets wat je denkt, die vind ik dat nou leuker als die of dat? Of heb je iets van... Nee, want ik vind het leukste altijd als er iets op me afkomt wat een beetje in mijn lijn ligt, maar wat ik nog nooit gedaan heb. Dat vind ik heel fascinerend. Dan denk ik, nou, zou ik dat wel kunnen. Weet je wat we gaan nu doen? Dat heet een caviar d'aubergine. Ja. En dat is een receptuur dat gaat met tomaat, aubergine, uitjes, zout en peper en olie. En dan, we gaan dat pureren straks. Eerst een beetje bakken. Nog kleiner? Nog iets kleiner. Ja. Dan gaat die overdwars, hè? Ja. Dan bakken we dat klein beetje. En dan gaan we in de mixer pureren. Ja. En dat is lekker. Ja, wat dacht je? Dat stel je voor dat het niet lekker was. Dat je hier met al die romslomp in mijn huis komt zitten en dan... En dan niet lekker. De uien. Ja, de uit daar. Ja. Vas-y. Moet je houdt heel erg van eten, dat wist ik, omdat daarom ken ik jou. En nu, wat is je lievelingseten bijvoorbeeld? Is het nog steeds de recht van vroeg? Wat je eten vroeg? Wat je vroeg eten toen je kwam? Oh, je bedoelt die spinazie met ei? Ja. Of heb je dingen ontwikkeld? Doe ik het goed? Je doet het heel goed. Nee, kijk. Wat is het lekkerste eten? Dat vind ik een beetje een onzinnige vraag als je me dat niet kwalijk neemt. Want... Ik neem jou niet kwalijk. Als je zo oud bent als ik en je hebt al zo ontzettend veel gegeten in restaurants en al zo verschrikkelijk veel lekkere dingen gegeten. En elke keer verbaas je nog, dan begrijp je dat er zo'n creativiteit in het hele eten zit, links en rechts. Dat je kunt niet zeggen, ik vind dat het lekkerste en dus wil ik, als ik lekker wil eten, alleen maar daar naartoe. Of ik wil alleen maar dat hebben, dat bestaat niet. Er zijn alleen maar mensen die kan goed koken. Wil je even naar me kijken? Erin. Maar bijvoorbeeld, wou je nooit een kookboek schrijven of een restaurant beginnen? Nee. Al niet. Maar kijk, ik kan me voorstellen, je doet zoveel en je houdt van eten. Ik kan me voorstellen, op een gegeven moment heb je iets van... Dit kost zo ontzettend veel tijd. Maar wat jij doet, dat kost ook heel veel tijd. Nou, ik bedoel, het schrijven gaat me lekker snel af, moet ik zeggen.
Je zult ook nooit van mij een boek moeten verwachten. Nee? Nee, kijk, dat duurt me te lang. Dus je bent meer voor kleine verhaaltjes? Kleine verhaaltjes, liedjes, al dat soort dingen vind ik prima. Dat kost nog uren, maar een boek, daar moet ik niet aan denken. Ik heb 8 toneelstukken vertaald, van het Engels in het Nederlands. Dat heb ik ook niet hier gedaan, dan ben ik naar Israël gegaan. Ja? En heb ik daar achter elkaar elke dag 15 pagina's vertaald. Dan was ik in 10 dagen klaar en bruin. Goed. Dan ga ik toch niet hier doen en uren boven op een kamertje zitten klooien. Dat is niks voor mij. Wat? Is het voor jou slim? Kijk, in die rhubarbe doe ik een beetje suiker. En in die pannen zijn ook een beetje water al. Suiker. En we gaan een soort... Jij spreekt ook echt al Amsterdams, hè? Want je zegt suiker. Ja. Het is suiker. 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 Is het goed? En niet de suiker. Vanochtend deed ik ook paarden. En eigenlijk is paard. Hé? Toch? Paard. Maar ik zeg paarden. Van cheval bedoel je? Ja, cheval. Paarden. Paarden. Met een mooie A. Paarden. Ja, paarden. Wat nu? Ik sta hier werkeloos, jongen. Nee, nou, laat even werkeloos, omdat kok... Als kok neemt een beetje tijd. Als de zegen van mijn handen er niet op rust, wordt het niks. Kan deze ook aandoen, s'il te plaît? Monsieur Grégoire? Ik zag wel een foto's van jou zien toen je klein was. Heb ik. Heb je dat? Heb ik. Oh, we gaan even kijken. Maar nu dan moet een beetje koken, hè, dus we moeten een klein beetje wat. Misschien heb je wat te drinken, we zitten praten. Wat dacht je van dat? Ja. Was-ie. Wil je 2 glaasjes? Tuurlijk, ik pak even 2 glaasjes. Hij pakt 2 glaasjes. Mooi, hè? Mooi. Dat is... Dat is echt peper, hè? Pepper, hè? Pepperwodka. Maar bon. Maar lekker. Ga je op pepperen? Waarom ik tijd heb dat ik dat allemaal doe? Ja. Dat zal ik je uitleggen. Ik zit niet met een vriend een zeilboot te bouwen op zolder. Je hebt van die mensen. Ik zit niet te vissen aan de overkant hier, aan de vaart. Ik doe niet aan ballet. Oh, jammer. Ik verzamel geen postzegels. Dus al die dingen doe ik niet. Dus heb ik tijd genoeg om te schrijven. Goh. Maar? Ik doe wel veel aan sport. En wat doe je voor sport? Op de racefiets. Dan wel op een mountainbike. Dan wel op een surfplank. Dus altijd en 3 keer in de week naar de sportschool. Daarom bleef je zo gezond om alle andere dingen te kunnen doen. Door de sport. Ja. Je bleef fit. Een gezonde geest in een gezond lijf. Mooi. Wil je van mij 2 borden gaan halen? Omdat je bent gezond. Je kan nog een keer wel. Ik kan 2 borden halen. Die salam heb ik gebakken. Op de vel. Kijk, dat kan je het zien. Waar is mijn vork? Hier. Kijk eens. Voilà. Zie je? Kijk. De saus van de crème fraîche ik denk dat je daar is moet zitten. Ingekookt. De rhabarbe compote is ook klaar. En de caviar d'aubergine, die hier is, is ook gepureerd. Dus ik ga de bord maken. De saus is geschikt, hè. Omdat ik heb die pan eerst keihard laten koken, zonder de crème fraîche. En dan heb ik de crème fraîche erin gedaan. En die is een beetje geschikt. Dus ik denk... Mijn kok zou kunnen zeggen, ja kijk, maar die kok is geschikt, maar dat wil ik. Die rhubarbe gaat ook een beetje erbij zo. Deze, tak. Dus het smaak van de zuur, zout, zoet is erin. En nu de finishing touch. Le caviar. Neem een klein lepel. Hij heeft ook alles in huis, dat is ook prettig. En ik ga een beetje zo doen. Dat in een Russisch receptuur geïnterpreteerd. Dat is mijn interpretatie. Hè? Hoor caviar. Dat is mooi. Kijk eens. Laat zien. Oh, ik ben bijna klaar. We gaan. Kijk eens. Ta-da-da. Ça vous plaît? Oh, formidable, formidable. Kijk, het is ook heel mooi op kleur. Een beetje caviar, een beetje salam, een beetje rhubarbe, dat is ook iets Russisch. Meteen voor jou. Caviar d'aubergine ook. Ja. Nou, ik hoop dat je het leuk vond. Ik vond het zeker leuk. Mooi. Merci, mon vieux. Merci, mon vieux. Nou,
Ik laat jullie lekker proeven. Oh, dat is ook lekker. Is lekker, hè? Nou, echt smakelijk. Oh, zeg. Nou, je krijgt het zo te horen. Oké. En nu moet ik alvast niet te geloven. Hé, die brood. Ik heb die brood vergeten. Gregor, de brood. Voilà, nou, die brood heeft hij. Ik zie jullie volgende keer. Tot maandag. Dat vind je niet zo leuk, maar... Het is altijd zo, als je gaat koken bij mensen, dan moet je zelf afwassen. Nou ja, maar bon, is wel ouder, hoor. Ja, die, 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 die.